Good morning, this is you, Captain. Welcome aboard of this Boeing 737-300 with destination Malaga, which we will reach after a 54-minute flight. In Malaga it is sunny and 35 degrees. I wish you a quiet flight. Ons vluchtplan is klaar en staan op de parking met draaiende motors. En zijn klaar om de automatische piloot en de boordcomputer in te stellen. Mijn callsign is Delta Delta Tango Tango 1. Eerst brengt men de huidige startpositie in. LEPA, luchthavenreferentie. Dan de route. LEPA, Palma. Vertrek. En LEMG voor de bestemming, Malaga. Ladies and gentlemen, for your safety and comfort, please stow your hand baggage in the overhead bins above your seat. Your handbag and personal belongings must be located below the seat in front of you. Thank you. Dan volgen de fixpunten, volgens het vluchtplan. Activeren en opslaan. En ziet men de route op de EHSI of de Electronic Horizontal Situation Indicator. My name is Susie, I'll be the purser on your flight today. Ladies and gentlemen, they have just closed the aircraft door, so at this time all electronic equipment needs to be turned off and left off until 10 minutes into our flight. If you came on board with a cell phone, please check that now. Make sure it's turned off and left off until... Vervolgens wordt het totaalgewicht, de reservefuel en de cost index ingebracht. En de kruishoogte. We sluiten af met het inbrengen van de take-off data en zijn we klaar met de programmatie en vragen de toestemming om de vlucht te starten aan de controletoren. Na toestemming kunnen we taxiën naar de aangewezen startbaan. Op de startbaan moeten we nog de heating instellen en de toestemming vragen om op te stijgen. Flight attendants, please prepare for takeoff. Clear for takeoff, runway 6, center, Delta, Delta, Tango, Tango, 1.
positive. Na het opstijgen is er steeds contact met de controletoren, die dan de nodige koerswijzigingen doorgeeft. We vliegen over Ibiza en zetten koers naar Malaga, met de nodige koerswijzigingen. En maken van de gelegenheid gebruik om een woordje uit te leggen. Microsoft Flight Simulator is een programma om op een zeer realistische manier vluchten uit te voeren. Er zitten tientallen verschillende vliegtuigen in dat programma, als ook honderden vliegvelden. Enkele jaren geleden was ik lid van een virtuele vliegtuigmaatschappij, namelijk SN Brussels Airlines. En heb daar meer dan 1000 uren gevlogen, waardoor ik de titel kreeg van kapitein Long Range. Deze vlucht vandaag is heel simpel gehouden. In werkelijkheid komt er nog veel meer bij kijken. Vluchtplan maken, vliegtuigen inspecteren, weersverwachting controleren, checklist afwerken enzovoort enzovoort. En dan de volledige startprocedure van de motoren. En na de landing is er dan de aftercheckklist, het logboek invullen. Nu terug naar onze vlucht, want we zijn bijna in Malaga. Ongeveer 69 miles van Malaga krijgen we de nodige instructies om naar de luchthaven te vliegen en de aangewezen landingsbaan, in ons geval baan 32, waar we een ILS landing gaan maken, dit wil zeggen een volautomatische landing.
Delta Delta Tango Tango 1. Descend and maintain 10,000. Descend and maintain 10,000. Delta Delta Tango Tango 1. Delta Delta Tango Tango 1. Descend and maintain 6,600. Ladies and gentlemen, the captain has started the descent to Malaga. May we ask you to put on your seat belt and straighten the seat and switch off all electronic devices. We also ask to be seated after landing until we are at the gate and the engines have stopped. On behalf of the captain and the entire crew, thank you for flying with us. Delta Delta Tango Tango 1, descend and maintain 1,700. Delta Delta Tango Tango 1. Delta Delta Tango Tango 1. You are 22 miles east. Turn right, heading 285. Descend and maintain 1,700. Clear ILS. Runway 32. Approach. Maintain 1,700 until established on the localizer. Contact Malaga Tower on 121.85. Turn right, heading 285. Descend and maintain 1,700. Clear ILS. Runway 32. Approach. Maintain 1,700 until established. Tower on 121.85. Delta Delta Tango Tango 1. Dit waren de laatste instructies. Blijf nog alleen een bocht naar rechts en vliegen dan in het verlengde van de landingsbaan. Snelheid minderen. Landingsgestel uit. En flaps op 5 graden. En remkleppen in standby zetten. En landen dus vol automatisch. Attendants, please prepare for landing. Malaga Tower, Delta Delta Tango Tango 1 is 7 miles southeast. Inbound ILS, runway 32, approach. Delta Delta Tango Tango 1, Malaga Tower, fly straight in, runway 32, altimeter 2992. Delta Delta Tango Tango 1, clear to land, runway 32. Clear to land, runway 32. Delta Delta Tango Tango 1. Ladies and gentlemen, with that nice landing, I would like to be the first to welcome you. Delta Delta Tango Tango 1, turn next taxiway. We will be taxiing for a few more moments, so for your safety and for the safety of those around you, we ask that you remain in your seat with your seatbelt fastened until we've come to a complete stop at the gate and the captain has turned off the seatbelt sign. Before leaving us this morning, please check around you for any personal belongings you may have brought on board. And for those of you opening those overhead bins, please do so slowly and carefully, as the contents may have shifted on our flight today and those bins are very full. Delta Delta Tango Tango 1, contact ground on 121.7.
Zo, we zijn geland en vragen de toestemming om naar de gate te taxiën. Malaga ground, Delta Delta Tango Tango 1, request taxi to the gate. Delta Delta Tango Tango 1, taxi to the gate, Golf 3, using taxiway Charlie 3, Delta 1-1. Taxiing to gate Golf 3, via taxiway Charlie 3, Delta 1-1, Delta Delta Tango Tango 1. Aangekomen aan de gate, deur openen en stappen we uit. Hopelijk was het een aangename vlucht en tot ziens.